Hey besties, deze crispy hot wings maak je gewoon thuis. En ze hebben een twist waardoor ze extra heet zijn. Let's go! We beginnen met de wings. Ik maak ze eerst goed schoon met citroen en een beetje azijn. Dit doe ik eigenlijk altijd bij vleesgerechten. Het is niet om de bacteriën te doden, het is gewoon omdat ik het lekker fris vind, aangezien er best wel veel slijm en viezigheid bij het vlees zit als je het koopt bij de slager. Je hoeft dit natuurlijk niet per se te doen, doe vooral wat fijn werkt voor jou. Maar dit is gewoon mijn manier en zo begin ik eigenlijk bijna elk gerecht. En als je met rauwe kip werkt, maak daarna altijd alles goed schoon. Dus je handen, je snijplank, je aanrecht, je wasbak, gewoon met warm water en afwasmiddel, zodat er geen bacteriën achterblijven. Dat is wel belangrijk. En nu komt een hele belangrijke stap. Dat is goed droog maken. Echt zo droog mogelijk met keukenpapier. En dit is waarom het zo belangrijk is. Als je kip nat is, dan pakt de marinade minder goed. En blijft straks je paneerlaag ook niet mooi zitten. Droge wings betekent gewoon meer smaak en vooral meer crunch. En dat willen we natuurlijk. Dan maken we de marinade. Karnemelk gaat in de kom. Dat doe ik niet voor smaak, want je proeft karnemelk straks helemaal niet. Karnemelk zorgt er alleen voor dat de kip van binnen zacht en juicy blijft als we hem gaan bakken. Dat maakt de structuur van de kip net iets malser, zodat die niet uitdroogt, maar mooi sappig blijft van binnen. Daarna voeg je de kruiden toe: paprikapoeder, knoflookpoeder, uienpoeders, zwarte peper, badia seasoning, zout en fong fong pipere. Fong fong pipere is trouwens geen gewone chilipoeder. Het is een Surinaamse gedroogde peper die zorgt voor een andere hitte. Niet alleen scherp, maar echt zo'n diepe pittigheid die je blijft proeven. En dat is ook waarom ik deze liever gebruik dan gewone chilipoeder. Het maakt de wings extra pittig en ook zo lekker dat je gewoon niet meer teruggaat naar de normale chilipoeder. Je kan het meestal kopen in Surinaamse toko's of online bestellen. Dat raad ik je echt aan om eens te proberen in plaats van chilipoeder. Als alles goed is gemengd, dek je het af en laat je de wings voor minimaal 4 uur marineren in de koelkast. En besties, wil je meer van dit soort lekkere recepten? Vergeet dan niet om te abonneren en je belletje aan te zetten zodat je nooit een recept mist. Na 4 uur marineren ziet de kip er zo uit. Je ziet dat de karnemelk en de kruiden helemaal zijn ingetrokken. Dan gaan we de paneerlaag maken met bloem en maïzena en dezelfde kruiden die je toen ook bij de kip hebt gedaan. Die combinatie zorgt straks voor een crispy buitenkant en een juicy binnenkant van de kip. Als je alle kruiden hebt toegevoegd, is het belangrijk dat je heel goed mixt. Echt goed door elkaar. Wat ik hier zelfs het fijnste voor vind, is zo'n mini garde. Die zorgt ervoor dat alles egaal wordt gemengd, zodat elk deel van je paneerlaag dezelfde smaak heeft. Want anders krijg je straks één wing die zo lekker is dat je denkt, wow. En de volgende waarvan je denkt, huh? Waar is die smaak gebleven? En dat wil je natuurlijk. Ik zet ook de link van deze minigarden in de beschrijving voor iedereen die hem ook handig vindt. Nu haal je de wings direct uit de marinade en leg je ze meteen op de paneerlaag. Ze hoeven niet eerst uit te lekken, gewoon gelijk erin. Druk de paneerlaag heel goed aan. Dit is zo belangrijk, want zo voorkom je straks dat je kale plekken krijgt. Als je ze gaat bakken natuurlijk. En niemand wil kale wings. Leg de gepaneerde wings daarna op een rooster en laat ze even 10 minuten rusten, want zo kan de paneerlaag goed aanhechten voordat ze in de olie gaan. Je ziet dan dat ze er zo uitzien. Je ziet dat de bloem een beetje is ingetrokken en dat de wings een licht oranje kleur hebben gekregen. Dat is precies wat je wilt zien. Nu kan je alvast de olie gaan verhitten. Zorg dat die goed heet is, ongeveer 170 graden. Dat is belangrijk, want je wilt niet dat de buitenkant al donker wordt terwijl de binnenkant nog rauw is. Maar ook niet te laag, want dan worden ze niet lekker krokant. Rond de 170 graden zit je perfect. Merk je dat de kleur toch te snel donker wordt, dan kun je de temperatuur altijd iets terugdraaien. En pas als de olie goed op temperatuur is, doe je de wings erin en bak je ze rustig totdat ze goudbruin en gaar zijn. En zo krijg je die wings die knapperig zijn van buiten en lekker sappig van binnen. Kijk die mooie goudbruine kleur, dat is wat je wil zien. Bak de wings in porties en doe niet allemaal tegelijkertijd in een pan. Ze hebben echt wat ruimte nodig om goed te kunnen bakken. Gooi je alles in één keer erin, dan worden het geen crispy hot wings, maar een soort kippensamenkomst. En dan bakken ze niet, maar stomen ze elkaar gaar. Dus doe dat niet. Haal de wings daarna direct uit de olie en leg ze op een rooster en niet op keukenpapier. Zo kan de lucht er onderdoor en blijven ze lekker krokant.
Op keukenpapier worden ze vaak juist weer zacht en dat zou zonde zijn. En zeg nou eens eerlijk, ben jij iemand die altijd kan wachten tot ze allemaal klaar zijn of pak jij stiekem al eentje tussendoor? Laat me het weten in de comments. Kijk hoe heerlijk krokant ze eruit zien. Die goudbruine kleur. En ik zeg je eerlijk, je hebt hier niet eens saus voor nodig. Zo lekker zijn ze gewoon. En je hebt een heerlijke crunch. Luister naar die crunch als je erin bijt. Geweldig. Laat in de comments weten of jij deze hot wings gaat maken en like deze video als je hem leuk vond. Vergeet niet om te abonneren door op mijn logo te drukken en volg me ook op TikTok, Instagram en Facebook voor nog meer foodie vibes. Ciao!